Dinsdag 3 maart, dat is nog 3 dagen vanaf nu, is het officieel de dag dat Limburg bevrijd werd. 75 jaar geleden op de kop af. En die bevrijding van Limburg, die ging best wel moeilijk. Daar hebt u misschien ook al het een en ander over gehoord of gelezen. De laatste half jaar is er zoveel aandacht voor geweest. Je kunt je voorstellen dat op 12 september, toen de Amerikanen Mesh binnenkwamen en 2 dagen later hier Maastricht bevrijd werd, dat het een half jaar geduurd heeft als je kijkt naar de kop van Noord-Limburg. Dat is best een hele lange periode. Een periode waarin er geen vrijheid was, geen veiligheid, geen vrede. Waarin mijn opa en oma, die van u misschien ook, uw vader, uw moeder misschien, voor hen was het allemaal niet zo vanzelfsprekend dat er vrijheid was. Wij nemen dat, denk ik, tenminste als ik naar mezelf kijk en naar mijn kinderen, veel makkelijker aan. Soms is het goed als je daarbij stil blijft staan en dat gaan we vanavond ook doen. Ons realiseren wat vrijheid is. We gaan het ook vieren. Hartelijk welkom hier bij het Limburgs Fanfare Orkest. Hartelijk welkom ook in deze mooie, monumentale en gotische kerk. Ik denk voor het orkest ook fantastisch om hier te mogen spelen in deze tempel van Mergel. Dat is het natuurlijk ook. Bijzonder woord van welkom aan onze gouverneur en zijn vrouw, meneer Bovens en mevrouw Bovens. En natuurlijk ook aan meneer Menne, die we dadelijk zullen spreken met zijn vrouw. En aan de erevoorzitter van het LFO, meneer Kanters, uit Brussel gekomen. Fijn dat u er bent. Limburg Free, zo heet het programma waar u vanavond naar gaat luisteren. Een muzikaal programma, u zag het net ook al, met beelden. En daardoor denk ik nog indrukwekkender. Het programma wordt integraal gespeeld. Dat betekent er is geen pauze. We voeren het dan ook in 1,5 uur voor u heel graag uit. Onderbreken af en toe wel, maar dat hebben we keurig gevraagd aan het orkest, dus het mag. Dat is met korte gesprekjes, korte verhalen, korte interviews. Bijvoorbeeld met meneer Menne uit Maastricht, die de oorlog als puber, als 14-jarige meegemaakt heeft. Tussen de delen door is een verzoekje van het orkest. Of u het applaus nog niet wil geven, maar wil bewaren tot het eind, dan mag u heel hard klappen, tenminste als u dan de moeite waard vond. Er is nog één dingetje. Er is na afloop natuurlijk, zo te begrijpen, we zijn in de kerk, geen drankje of zo, maar blijft u gerust lekker hangen voor de expositie. En misschien ook om wat na te praten. We gaan, dames en heren, terug in de tijd. Natuurlijk naar de bevrijding, maar eerst naar de oorlogsjaren. En dat doen we met Limburg Free. Limburg Free mag ik u voorstellen aan het Limburgs Fanfare Orkest onder leiding van Juri Priat. En dan mag u best wel klappen.